Ah, shit. Here we go again. Is it DA? No. Is it PA? No. It's the Kakap Gang. Just joshing. I'm spending this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10. Yes guys, is weer terug hier. En nog een keer voor jullie, nog een video. En wat is zo lang weer was, dus we een beetje op wijken geweest. Maar we zijn weer terug. Na die lang 3 maanden. We zijn jullie gemist. Ook jullie een lekker feest hebben gehad. En ons is weer hier zo. Hey, we gaan vandaag een game spelen. Game zijn naam is Mafia. Theo gaat voor ons gewoon verduidelijken. Kasi guys, zoals Pierre nog gezegd heeft, was voor een paar maanden weer en hij heeft iets gebeurd. Iets heeft gebeurd dat ik nog niet meer video's gemaakt heb en hij deed die. Maar ja, hij is een story van een dag zo. Heel kaartje. Die game zijn naam is Mafia, nee nou. Hij is 5 kaarten. 6 kaarten. Die 2 is die Mafia kaarten. Nou, die Mafia's moet voor alles jaar bekleed, hulle moet hulle uit de licht. Uit die story dat hulle niet die Mafia is die. En die is die surveillance kaarten. Die kaarten is die surveillance kaarten. Wij zien die Mafia. Die is die Mafia kaarten. Right. En het was nog 3 speciale gasten hier. Die een is Tristan Fox. Die Nella. En de andere is net zo'n vet Cook Johnson. En hier zo is die andere, het was die kaart eruit gekomen. Noah, die Pierse broertje. Die zo. Kijk toch. Zo, Noah gaat nog voor zijn kaart uit. Safel. Mijn kaarten kijk nog in. Deze is kijk. Hey, maar dan maakt hij. Oh ja, nou goed. Right, allemaal heeft hulle kaarten. Allemaal maken hulle oor toe. Right. Maar, sorry. Kijk jullie kaarten. Right, allemaal maak toe. Die mafia's maken alleen jullie oor. Right. Mafia's maak toe. En allemaal maak op. Hoe kijk dit zo? Hoe kijk dit zo? Laat je piano. Nee, ik laat gewoon die jongen zijn tong. Die jongen zijn tong, nee. Wait, jij ook al lachen? Hoe kan lach ik? Die jongen zijn tong is in zijn Maar joh, die is gaat er aan op. Hij ligt. Maar dit is zo. Je kunt er wel achter komen als hij lichaam en daar maken we Die jongen toch een zo'n Dank je. Het maar net door die pankie point naar liggen. Maar je kan mij En ik moet je vaak gooien. Ik beloof je. Neem pijn keer. Ik beloof je. Hoe kan hij hem Ik beloof je. Ik beloof je. Die jongen, Ik beloof je. is die jongen. Ik beloof je. Ik Maar hoe kan je dat nooit te doen? Kom naar mij toe, fout van mij. Ik denk het. Ik geloof vast. Hij zal niet laag zo niet. Ik heb om. Hou nou op, zeg jongens, dat is een fout. Je gaat een fout. Als tenen. Oké. Ik heb om. We gaan met mij. Wie woont van Mola? Wie woont van mij? Ik zeg veel. Hij is Ian, hè? Ian woont van mij. Wie woont van Tristan? Ik zal ook met rust doen. maar kan je maar toe allemaal. Ik zal ook met rust doen. Hij kan. Oh, zeg van mij. Hij kan. Van mij. Kom maar, met rust Ik moet van Oké, kom nu, wie woont van mij? Hij is nou Ian. Wie woont van mij? Niemand. Wie woont met Pier? Ik wil voor die pier. Hij kan Hij is je de elkaar regel. Nog. Ja. Oké, Ik was dus een valiant Hij guy. is niet Mafia, Nee, niet. man, vreemd me. Wie woont voor Tinner? Is alle mee bro. Nou, we zijn voor. Dat is jij! Wie woont voor? Maar waarom? Wie woont vooraf? Wie woont van mij? Wie woont van Mola? Ik is uit man, ik is uit. Mola, kom kies naar mij toe, jullie eerst. Nee, maar man. Woont van mij. Maar hoe kom uit deze Woont van mij. Maar hoe kom uit deze zuster? Woont van mij. Nou, is Mola. Maar Mola is naar mij toe komen. Bro, ik beloof je, dit is Mola.
Nee, zei nou, maar toen komt van niet, verstaan ze. Maar hoe praat jij zo bij je? Wat die bij ik zeg wat? Wacht even. Alle twee wouden nooit in elkaar. Kijk, Hij bij je. Hoe gaat hij van tenner af naar mij toe? Ik wil Hij wie wil van Mola? Nee man, die wil van mij. Hij moet nog klaar in de naam. Wie wil van? Dat is Bello. Dat is nou toeien net, dat is nou toeien. Die doe je niet. Hij toeien, ik het af Hij jou man, naar gewoon. nou met die vote, dat is twee mensen wat veel. Wat veel. Wie wil van Bello? Ja, Bello, dat is Bello, maar Ik was niet man, die. Ja, nou, dat moet het Mola zijn. Dan moet je als iemand je doen. Dan moet het. Het moet Mola of Theo is. Als Mola of Theo. Wordt in elkaar. Wordt in elkaar. Is Mola of Hij Theo. die wil van Mola. Is Mola. Hij en Asi. Ik zweer het deel toen in leven. Die mafia is weg. Ik zie het niet. Round 1, die mafia wint. Maar als ik zie ik in heel nood. Nee, maar dat heeft gezeten is het even. Round 1. Mafia is winning. Mafia de one. Kom nou wat? Maar kun je niet, als je op maar moet niet proberen laten me naar ik Zeg dat maar weer langs mij. ook het boos niet van mij. Ik heb die hele vote man, niemand vote aan mij niet. Ik heb die man. Ik heb die. Gaat niet lekker. Je maakt u om. Ik kijk Je hier. moet niet de 3 kaarten. Jullie kaart zo kwijt bij jullie. Ik weet het. Nou wat? Bij jullie kaart. Oh, dan moet je met kaart kijken. Ook weet ik, hij zet kaart. Right. Allemaal maakt toe. is afvalbouw. Allemaal maakt toe. Die mafia's maken op. Met kaarten. Hij moest klein kaarten kiezen. Maar zo het doen man. Die mafia's maken op. Hi. Mafia's maken toe. En allemaal maken op. Kijk. Ik moet zo niet. Ons moet eerst eens trainen. Is het toch dan moet je. Dan moet je nou. Eerst dan met bro. Eerst dan Kom maar met daar. Ons moet eens Hoe trainen. kun je zeggen gewoon dat ik er ook in Je moet nou eerst eens trainen. Zijn ik zo schuld dat? Nee, het is schuld. Hoe denk ik schuld dat? Hoe denk je schuld? Ik nee, je zegt nog ik is die camera, ik maak zo, ik maak video lekker. Als je ik zeg nou alles. Maar hoe kan strijd hebben is er voor? Nou, is jou dus nooit. Strijd weet ik, strijd weet ik. Is jou dus nooit daar is ik. Strijd te heel lang te stellen. Hola, is jou dus nooit daar. Ik kan maar stellen, brother. Ik ga je ook Dat is tegen. niet ja. Wanneer zijn bij je paraat? Speciaal. Wanneer zijn bij je paraat? Ik zweer het bro. Wanneer zijn bij je paraat? Hij praat even te veel. Hoe praat ik te veel? Ik zeg even nog niet, als ik zo zeg, ik oké, nou vote me. Right, we gaan nog een vote. We gaan nog een vote. Die man is Wie vote van Mola? Is weer mooi, ik niet fout ja. ik wil ze wel allemaal vote. Hij vote voor mezelf. Nee, ik weet nou om. Ik weet nou om. Ik kan nooit vote. Nee, ik weet Hij nou vote om. van Mola, hij die Pier vote van Mola. Wie vote voor mij? Niemand die. Wie vote voor Tristan? Ik moet voor hem voten. Ja, ik ook. Kom, vote jullie voor mij. Ik moet voor hem voten. Kwaad raak me. Wie vote voor Bello? Je hoort van mij. Hij gaat wel Bello betalen. Dat is Denner. Dat is die man. Ik denk Bello is je man. Hoe kom je zich aan? Kijk. Hij is dus aan. Ik sta mij. Ja, staat aan. Wie wil papier? Ik. Sta aan. Ik ga wel voor mij. Ik Die wat? mensen. Wie wil voor Tinder? Ik vote voor Tenner. Ik vote voor Tenner. Ik kan zeker niet nou 4 voten. Hij kan kan wel, niet, ja. heel Hij kan veel, ook, ja. Ik vote voor Tenner. Dat is Dat is Tenner. Dat is Jay. Ik vote voor Zo Tenner. lang man. Mama zei zo, hij staat er langzaam. Vote voor hem. Ik vote voor hem. Ik vote voor hem. Ik vote voor hem. Hoe lang? Hij vote voor hem. Hij vote. Ja, dat vote. Je hebt dus dat Mola. Kijk dan net dit grote zaak in. Die twee mannen, die vinden elkaar. Hoe komt mij Die vinden elkaar. Hoe komt Hij vinden elkaar. was ik die Bello is je mafia doen.
Bello. En hij zei dus Jongens, gewoon, een mafia. Ah ja, die ook. Bello is Die mafia niet. niet. Die Bello mafia is niet. die mafia niet. Ik ga voor Bello, Bello. Bello. Ik ga voor Bello. Ik wil voor Mola. Ik wil voor Mola. Ik word voor jou. Ik wil voor Bello. Ik wil voor Mola. Dat is Nou, twee, twee. hè. Nou, zeg twee voor jou. Dat is twee. Ons 4, ah ja. Maar ik Oos wil wordt voor voor Mola. Mola. Oos is twee. Hij is een mafia. Dat is Mola. Mafia, ja. Hier is een mafia. Dank je. Ah, ik zie hem. Hij is een mafia. Oos win. Bier is streng. Hou je zakken in, wil je elkaar een schieven kring. Dat is 1-1. Die jongens is nog eens, nou ja, dan pik elkaar heel dit. Nee, man, ik weet nog, stel je die mafia. Man, als je lelijke kaarten krijgt, ik het zomaar. Gloem. Je krijgt mij hier achter Mola. Zo weer nou als ik nou is schieven kring, bro. Ik loop even. Ik loop even. Cristiano Ronaldo. Ah, nee, mijn boy. Nee, nee. Right. Allemaal het klare kaarten gekriegt, ne? Nou, ik zweer. Allemaal maakt toele oer. Zweer het. Right. Die mafia's maken alleen oer. Right. Mafia's maken toe. Allemaal maken oer. Iedereen goed reageren. Hij stel. Ik ga nog eens wat doen. Ik ben loer als ik. Dat zijn wie als ik. Dat zijn wie ik. We gaan allemaal kijken kringen uit. Oude, ik snap het Maar ik zweer, ik zeg maar niet beloven en jij dit zo. Die jongen wil Oos camouflage. Hier, ik doe niet, dat is camera Hij buit met... Hij zei nog eens, hij kreeg weer die zelf gehad, hij ligt. Hij wil hier met Cristiano Ronaldo. Kom eens op dan. Zijn camouflage. Hij begon zo niet zo. Vote mee. Hij wil een speel weer. Ik wil het toe, joh. Hij wil een speel weer. Ik ga niet zeggen niet. Kijk eens wat gebeurt, wie is Hij ja. is erin, hè? Right. Goeie maak zo. Ik ga niet zeggen Ik kan dat wel gedaan. mee. Right, wie wil het allemaal weer in nou? Ik was het in. Drie man. Maar Oep. Dat was die mafia. Je bent er klaar niet. Drie man, ah ja, dat man. Zij is die mafia. Sinjay, als je er zat met Cristiano Ronaldo. En wie is dat mee? Mila, maar like Mola. Dat is hij. Right, ik was ook bereid om op te maken. Ah, nog een foto. Wat? Man, die gaan we nog van mij uit. En hij is Theo, hij. Hij paraat. Ouwe, ik zeg, als hij bij je paraat is, hij kwam hier die blootheid. Hij kwam hier die blootheid. Dat is één Theo. Hij komt. Als hij net toe weer. Wie wil van mij? Ik kom veel. Ik kom Theo, man. Als hij Ik is een mafia. Ah, dit is Mola. Mola. Gloem is Mola. Ik wil niet mogen. mijn broer, ouwe, als er is in zo'n bijen paraat, mijn broer. Ik zweer het, Brendo. Ik zweer op je ma. Ik zweer op mijn oma dat dood is. Hij is die mafia. Hij is die mafia. Kom, waarom? Hij is die mafia. Was die tegen de uit toe? Hij is die Als mafia. hij... Hoe kom je niet zijn? Ouwe. Hoe zit hij niet zijn? Van Ja, maar hij is die mafia. Hoe zit hij niet zijn? Hij is die mafia. Hij is die mafia. Wat zal Theo nu? Ik zweer. Theo, wat zal Theo nu voor ons? Jongens, Hoi, los, bad. Ik zweer het, hij. Wat dan? Ik zweer het, Wacht, vice versa. Cinema! Theo. Zo despresso. Het is dom. Oh, het is zo. Als die man ouwe. Hij gaat wel. Ik ben niet van Mola. Hij denkt me eerst niet van mij gebouwd. Nu komen Hij liedjes. is de geboot, ja, die hele vertellen geboot. Allemaal van Mola. Ik die man de Wie die wie zij? Die jongen. Ouwe, ik zeg, als hij bij je paraat is, als hij... Maar Billen van gewoon. Billen van gewoon. Die jongen. Ik zeg niet, Ik beloof je. Maar van je gewoon die beroem. Als Billen. kijk, maar ook al gewoon, hij heeft ouwe. Let toe, foto van elkaar. Ook mee. Dan de droogjes. In, daar de droogjes. Wat is het nou? Ja, die drie man Weet je wie is dat? Als hij. Als hij Man, daar is het. Nou, wat is het? Nou, kijk nou. Oké, maar nou wil Kom op man. Ik zie me af en ik dank je. nou moet mannen van buiten af. Die mafia wint, ja, maar hij is sterk.
Pier is mafia. Ik zie jij is die pier. Oh, zit weg met een eigen Somaliërs. Je bent een mafia. Jongens, Ik zie jij helemaal ik wil een hier met Maar deze speel ook zo, deze mafia. Alright guys, dit is het einde van die video. Ik hoop jullie het geniet. Wat experimenteer nog. Onze WhatsApp channel, niet meer dat ik die dank bezig te hazen. Onze WhatsApp channel. Gaat follow ons alsjeblieft. En onze de Paula zo. Met die video ideeën. Zo contact je nummer wat dat is man. Alsjeblieft. Laat ons nog gaan. Video's weer lekker uitpomp. Zie man. Maar dank je. Ik hoop jullie het een lekker Valentine's Day. Gehad. Want die is zaterdag alweer. Geniet jullie naweek. En dan zit ik op game. Peace out. Just joshing. I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10.